No Ministério de Finanças na Den Haag nos abintopa arubiano sumamente talentoso, meester doctorandus Joanne Koch, joven de Papillon que exitosamente ha logrado su estudio. Abe nos lo tiene más de su logro su ayanang na Holanda e kiko tour e kabin hasi na Aruba. Tambe ela sigue su stage de Binnenhof, uma decisão importante que toma lugar para o país Holanda, Antilla e Aruba. Pero mi estudio na Colegio Urbano, mahasi inanang HAVO e VVO. Ora cabe na decidi de bem studie na Holanda, met maioria de studenten aan te hasi. Mi kies para mi bensia bestuurskunde na Universiteit de Tilburg. Depois como acaba mi studie inanang, mi decidi no, mi ninguém hasi studio mais cerca, mas hasi recht en overheidsmanagement. Dus bij de sessie, je momento waarbij tragen. Maar sollicitaar rond. En mijn prometerbouw eigenlijk dat het aan gemeente Vught. Ik ben een junior beleidsmedewerker. Ik atraha como jesunglurin aan. En toen heb ik met het klappen een challenge nodig in mijn vida. En toen sollicitaar para mijn vida een financieel trainee. Loken aan te jammer kinana. Zo Holanda, Kubiani Holanda te doen twee soorten die traineeship. Een paar rijkstraineeship en een paar financieel traineeship. Kijk eens daar hou in. Een rijkstraineeship is breed. Dan kan je sowieso heen en dan afgestudeerd naar een universiteit. Dus goed een WO-opleiding. En toen heb ik kies voor sollicitaar para een rijkstraineeship. We waren opgeleid in differente departementen, in differente ramo. Maakt niet uit, je met een beleidsmedewerker of communicatiemedewerker. Bekeuze te gewoon een abo, kiko te pas kubo. Pero a mí lo que más atrae me aan het autotraineeship, lokaal met zin financieel traineeship. En toen bezeten hou mis in, na de tomabo in dienst. En toen bota traga na diferente departamento para bahaya din 2 anos tempo experiência com um gênero que porta traga 10 anos kinana pero din 2 anos. É um hobby intensivo, não tá espera hobby de uma pessoa. Dus não por nada que bota wara selecionar, só tinha full selectieronde também para mim, que me será passa basta selectieronde para mim com um kiesbo. Não tá se bota gewoon pas de grupo com um kiespe ai en tot depois não tá controlar também uiteraard se bota aanleg para traga com zaken in financiën, economische zaken en dergelijke. Dus ik zei dat hobby cortico, dus kom bingo aan met de para aqui na que hoor aqui riba eteratie Ministerie van Financiën in Holanda. Sim, nós aqui na Den Haag, por certo. Sim, klopt. Dus nog een mooie view hoor aqui die Malieveld en de banda ja, we pakken OCW station. Dus op zich nog dat bom centraal aqui na Den Haag. Ok, para lograr o estudio, hobby aia ding studio, ba que parte de financiën. Kiko te sei que vou por ajuda na Aruba com ele. Ja, ajuda na Aruba, mas in sentido que door die decidi de bijdrage in aan também na den governo de caso aqui, antobra é bedoeling dat que loke masinha aqui na me vai aplicá-la na Aruba. Dus aqui na moet assim com begrotingsproces. Dat ging gaat in outro, begrotingsproces dat gewoon presupuesto. Kiko governo meeste bij gasta de bepaalde periode de gabinete, dus binnen 4 anos eu não tinha parigi e para não gastar de uma maneira eficiente. Então eu não vou advisar também ou já dar advies na minister quanto keuzes não que tem para tomar que é risco não tá, dus de mirar de placa então para não ter desperdício de placa de belasting die tour nos cidadãos não. Moet dat pronto na Aruba? Ja, binnenkort. Met bij in Aruba en tobra inanang met bij trahaku een team hobby leuk na directie financiën. Wanneer ben je na o proyecto que vou terminar o estudio com ele? Que vou ser trabalhar? Agora aqui glande que met mijn scriptie não? Ja, maar als je door scriptie uiteraard door studio. Ik prometo dat sobre een nieuw public management, de maneira nobo die bestuur governo de manejo peta tiki mas na stijl die sector privé men kon dirigir companhieën grande kuti mas voordelen Antobra me hace eigenlijk een case study Aruba dienen, het tempo dat dienen, dus directie immigratiedienst naar Aruba, maar corre stage samen na een periode chiquito.
E die dos scriptie dat mais sobre legitimiteit die actionen com certo actoren aan dingen in veld. Ja, minus sei palavra para mim dus besteed na holandês. Ding maatschappij te haast ik eigenlijk 10 nada toma taken over die governo. Por exemplo, betin hopi aqui na Holanda betin hopi woningcorporaties ko eigenlijk na nota propriedade do governo. Não está gewoon grupo de gente não que junto per não está haciendo-se trabalho de governo, lo qual tá zorg para ter casa para gente biba ding. Antobra se anang falha, riba quem cidadão probeer riba te dizer hey, ik kook in outra bom me quer de outra maneira se bono para o governo, você não de governo mas que men é também sobre a legitimidade que o órgão não tem para fazer o que não está sendo lo qual tá trabalho de governo, e me se vai sina ou para de outra maneira. E essa é a logra com? Ja, com voldoende de mensen não minuto para aqui não, pero me não gusta gaba mi cijfers na que con nunca me tão gente arrogante de sentir aí. Okay. Quando não Joanne die onder labing, kent as ouders dan? Ja, mijn ouders zijn Rika Kok en Eti Kok. Ja, si mi nota hera indo bibando na Santa Cruz. Que men ja, eu meti Roman Homber também, está Robert Celito e está politieagent na Aruba. Dus ja, mi por bicicleta mi quanto strepi e tempero mi no sapere op zich te ben hopi bon também denso mesum ramo na Aruba de politie. Over de afdeling. Nou, we zitten hier bij BBV, Bureau Beleidsvoorbereiding. Onderdeel van de Inspectie Rijksfinanciën bij het ministerie van Financiën. En wij zijn hier eigenlijk het zenuwcentrum van het begrotingsproces. We zijn bezig met het hele proces van beleidsvoorbereiding tot beleidsverantwoording. En dat houdt eigenlijk in dat wij proberen om de juiste stukken op de juiste tijd op de juiste plek te krijgen. En nou, dat doen wij samen met een hele groep collega's binnen de Inspectie Rijksfinanciën. En de inspectie is verdeeld in een aantal secties en die hebben contacten met alle vakdepartementen. Die zijn als het ware de ogen en oren van de minister van Financiën bij de verschillende vakdepartementen. Nou, en sinds deze week werkt Joanne bij ons. En nou ja, ook langs deze weg wil ik haar graag hartelijk welkom heten. En nou, ze heeft haar eerste klus gelijk energiek en goed opgepakt. Dus ik denk dat wij nog een hoop plezier aan elkaar gaan beleven de komende tijd. En ik wil haar ook veel succes wensen. Straks in Aruba, op Aruba. Ja. Maar ik hoop dat zij daar het financieel beheer verder op orde gaat krijgen. Zodat de overheidsfinanciën daar ook goed in de greep worden gehouden.